Hallo, dit is LBB TV vanuit Maastricht. Ik ben op zoek naar een groep creatieve mensen. Creatievelingen. Waar kan ik die vinden? Ik zou het niet weten. Nee, helaas. Kan ik je niet helpen. Heb je enig idee waar ik die kan vinden? Ik heb geen idee. Ze net als op het ding. Gaat hij hier rechtsop, tot op het vrije tocht. Ja. En dan steekt hij ze over tussen de kerken door. Ja. En gaat hij naar beneden en dat is de academie. Dat vindt u ze allemaal bij elkaar. Ergens in het cumulus. Nou, ik ben niet redelijk creatief. En dan heb je toch zo'n trommel iets? Dat je daar, weet het, Amerika of Afrika Center? Nee. Ja, het is in ieder geval wel artistiek allemaal. En dan zijn van die workshops en zo. Nee. En zit hier langs de Maas. Er zit er zo'n iemand die heel kunstzinnig is met ijzer. Maar, volgens mij, maar ik weet ook niet of die daar zit of dat er groep is of wat. Goedemiddag. Hallo. LBB TV. LBB TV? Ja. Ha, dat is toevallig. Iemand hier bij Landbouwbelang. Oh, dus... Snapt u? Ja, LBB natuurlijk, Landbouwbelang. Geen probleem, kom even verder. Ja, we zijn er gewoon vanzelf ontstaan. We hebben gewoon gedaan wat we konden doen. En we hadden hier gewoon een hele mooie, lege, grote fabriek. Maar even naar de wc hoor. En er gebeurde niks mee, dus wij dachten van ja, wij moeten ruimte hebben, dus we gaan maar gewoon ons ding doen. Het is optimaal om te experimenteren en eigenlijk je ei kwijt te kunnen en gewoon uit te proberen. Want je komt hier elkaar allemaal tegen, allerlei mensen die komen elkaar tegen, die gaan samenwerken, maken weer een nieuw project. Feesten gehouden, er worden soms discussieavonden gehouden, exposities. Dus de ruimte die hier nu is, die kan door iedereen ingevuld worden die er wat mee wil op een creatieve manier. We gaan dit naar de stad projecteren. Dat is meteen onze ambitie eigenlijk. Gewoon de vrijheid, de creativiteit die hier bloeit en groeit in de stad krijgen. Zodat de hele stad gaat bloeien. En daarmee ook gewoon hartstikke leuk wordt en een stuk creatiever wordt. Hey, wat is daar aan de hand, hè? Dat zullen we zo weten. Blijf kijken.